1800 reacties. Dat is echt safvallen. Ik maak je echt wat mooi. Ik moet echt naar deze plakken, hè? Weet je hem nog wel? Deze TikTok. Op die TikTok is meer dan 1000 reacties komen van onze volgers wensen voetkaam. Wat nou als we nou even de plakken gaan? Let's go! Goed idee en goede uitzending, Hieke, maar ik doe het jeder als do. Dat idee, ja, denk ik. Ik ben nog jeder. Ja, maar ik doe dit altijd al op TikTok. Dus ik ben fast de vlugste. Dus jongens, de race is on. Ik ken een wetje dat ik jeder ben dan iedereen om een TikTok te matchen op deze plakken. 20 juli gaan wij de race on. En 20 juli komt de eerste aflevering online op het YouTube kanaal op Chill. Dus ik zou zeggen, abonneer.